Marijn was zo'n grote fan van Bon Jovi vroeger, als klein jongetje al. En hij speelde de hele dag Keep the Faith. En zat op de schommel. En dan zong hij maar en dan schommelde hij maar door. En er is er nog eentje. En hier heb je nog zo. Hier deed je Anne. En dat was de eerste. Dat was de eerste keer. Ja, toen was je 3. Toen wou je per se live zingen. Ja, grappig. Even kijken, want er zit er eentje in, toch? Dat ik Bon Jovi nadoe. Ja, Waarschijnlijk Keep the Faith, toch? Ja. Oh ja, hier. Bon Jovi, jeugdprinsonthulling. Gitaar. Ja, met gitaar en alles. Ja, die gitaar is 3 keer zo groot als mij. Ja. Ja, moet je maar eens kijken. Maar jij was altijd aan het zingen, altijd aan het schommelen en op de fiets. Jij zong altijd. Ja, met 5 jaar toen wou je echt al een keer naar Bon Jovi toe. En toen kwam er een aankondiging dat hij in Goffertpark kwam. En toen hij daar ook lucht van kreeg, toen zijn we overstag gegaan eigenlijk. Dus dat was een strijd van 3 jaar, van 5 tot 8. En ja, dus een jongetje van 8 jaar, die ziet natuurlijk helemaal niks in die mensenmassa. Dus toen namen we hem op de schouders en zo heeft hij het hele concert gezien en meegemaakt. En meegezongen ook. En ook de mensen er rondomheen die vonden het geweldig dat zo'n klein jochie daar alles mee stond te blaren en op de schouders van pa en moest een keer plassen ook. Hè? Moest een keer plassen en ja, dat was ook geen probleem, want we zetten hem gewoon op de grond en plassen maar, rijd vooruit. De hielen van de man. Ja, die ervoor stonden, ja. Ik weet nog Lay Your Hands on Me, dat nummer. Dat zat een beetje in het begin. En dat ze dat dan iedereen deden. En dat wij dat ook allemaal meededen, dus dat ik dat zag dat iedereen dat deed. En dan had ik zoiets van wow, impressive. Dat wil ik ook. Het is wel heel bijzonder als je dan terugkijkt en je denkt van daar. Toen was je als kleine fan daar. En nu word je support act. Dus dan Ja. cirkel rond. Ja. Keep the faith, dat heeft hij ook gedaan, hè? Vertrouwen gehouden. Vertrouwen gehouden, zeker. Zeker. Ja, ja, nou, inderdaad. Blazen Bon Jovi van het podium af. Oh ja, kijk. Ah, ik hoop wel dat we hem even kunnen Ja, dat zou wel, spreken of zo. Dus dat lijkt me wel echt, het meeste heb ik zoiets van, ja, weet je wel, of natuurlijk gewoon even rustig hoi of iets of zo, maar daar hoef ik niet echt een praatje te maken, want tenminste zijn lekker bezig. Maar nu heb ik wel echt een leuk verhaal. Dus Ja, dat zal wel, ik een heel paar speciaal. minuutjes hebben, want ik neem dan gewoon het kaartje mee en Ja. ook die foto met de mok. Ja. En dan, want het heeft me wel echt geïnspireerd. Zo. Zo, ja hoor. Nou, dat is geen repetitieruimte meer. Nou, hier is wel voor ons begonnen zo. Hè? Zeker. Grappig, fijne grote ruimte. Had hij nou maar, zo groot. Nou, Zo ja. hoog. Ja, dat was de sierman, tering. En met Maurice die ons begeleidde, want het was toen wel echt via de muziekschool. Grappig. Yo! Nou, ze hebben mijn naam filmen. Ja, goede timing, hè? Zo man. Ja. Dat was dit lokaal. Ik denk dat je 11 was of zoiets. Nee, maar jij ging gewoon heel snel, dat weet ik nog wel. Jij ging gewoon echt... Je had al je partijen allemaal uitgezocht en zo. En dan ging je andere gitarist instrueren wat hij moest doen en zo. Ja, ja. Dus, ja, je ging echt als een speer inderdaad. Mijn pa, die werd benaderd met zijn band, die speelt ook in de Sixties band, of hij in het voorprogramma wilde spelen van de Golden Earring in Druten, in de sporthal. Dat zijn allemaal van die oude rockers, die vinden het verschrikkelijk om in de sporthal te spelen vanwege het geluid. Dus die zei van, laat die jongens maar doen, die zijn allemaal fanatiek. Nou, zo kwamen wij dus in het voorprogramma van de Golden Earring. En ik studeerde net in Amsterdam. Had ik bij Barry Hay een briefje in de bus gedaan.
En met de vraag of hij wilde komen kijken. Dat we bij hem het voorprogramma speelden. En dat heeft hij gedaan toen. En aan het eind van de show, aan het eind van de avond, kwam de manager naar ons toe van... nou jongens, was een goede show en willen jullie nog mee op tour? En wij allemaal echt zo, wow, wat is dit? Super vet. Allemaal sporthallen voor duizenden mensen. Echt broekies van 18 jaar. Ja, onder 1 voorwaarde. En die naam Overthrow. Kan echt niet. Overthrow. Ik moest aan kotsen denken gelijk. Maar dat is natuurlijk niet. Is throw up. Is niet throw over. Maar ik vond het een beroerde naam. Wij waren zo naïef dat we niet op internet hebben gekeken naar overthrow.com. En dat bleek dus een extreemrechtse site te zijn. En waar je AK-47's kon kopen en huurmoordenaars. Regering omverwerpen en dat soort zaken. Dus Ja. ik moest anders. Ik zeg dus een kutnaam. Overthrow. En zei ze, nou verzin dan heb je een betere naam dan? En toen ben ik er... Toen nam ik het opeens serieus eigenlijk. Van ja, voor die jongens, een naam. En toen verzon ik echt van... Ik dacht aan Young Guns. Ken je die uitdrukking? Dan zeggen ze van... Jongen, veelbelovend. Dat komt een beetje uit de western, komt dat dan weer. Van Young Guns. Dat zijn de upcoming shots, zijn dat, hè? De Young Guns. Maar toen kwam hij, ik denk derde show of zo, kwam hij in de kleedkamer binnen. Precies. Die waren aan het eten, zei hij. Neverone, the Guns of Neverone, dat moet het worden. En toen dachten wij... Zo was het wel, binnen zo met die bril. En toen hadden wij zoiets van, ja, dan krijg je diezelfde connotatie met geweren en Guns N' Roses. Dus toen was het alleen Neverone. Dat werd het Neverone, ja. En toen hadden wij zoiets van, oké, ja, hier moeten we misschien iets mee doen. En dan hebben we de knoop doorgehakt om echt gewoon eigenlijk met z'n tweeën verder te gaan. En nieuwe bandleden te zoeken. Ja, dat was super heftig, want we waren een hele hechte vriendengroep. Ja, en dan moet je tegen je vrienden zeggen, dat komt dan eigenlijk op neer, dat je ze niet goed genoeg vindt voor in de band. Dat het natuurlijk heel pijnlijk is. Dus dat Ze hadden ook allemaal ambities, weet je wel. Natuurlijk, we hebben fantastische shows met de Iering gedaan in grote sporthallen. En ja, als muzikant droom je altijd om een volgende stap te maken. En ja, dus daarom was dat voor hun ook gewoon echt lastig. Maar gelukkig zijn we nog steeds hele goede vrienden. Ja. En dit is eigenlijk mijn lenteplaat. En ik zet dan stevast elk jaar zet ik dit plaatje op. En dan luidt deze prachtige muziek voor mij de lente in. Het krantenknipsel van onze eerste recensie van Jan Vollaert. En waar voor ons eerst heel moeilijk deuren open gingen, en dat zal voor elke band zijn die nog geen namelijke bekendheid heeft, veranderde dat met dit artikel. Alles viel op zijn plek, daar eigenlijk door die toprecensie, een tour die we hebben kunnen boeken, Noorderslag. En dan gaat het balletje gewoon rollen. Ik lees even Jan Vollaert voor, dat is de journalist van de NRC, niet de minste trouwens. Ze scharen zich moeiteloos tussen de eerste albums van The Black Crowes en Wolf Mother. Instant klassiekers waarin de hele rockhistorie lijkt samengebald. En dan moet je nog. Ja, precies, dan moet je nog. Nee. Wat zijn je blij geweest zijn? Ja, super blij. Dat was echt, meer hadden we niet kunnen hopen. Maar de verwachtingen zijn wel buitengewoon hoog gespannen. Ja. Kan je het aan? Ja, joh, kom, we zijn gewoon met z'n vijf lekker muziek maken, daar gaat het om. Je hebt gelijk. En als ze het mooi vinden, vinden ze het mooi en anders moeten ze maar. We hebben zin. Hoe heet het nummer? The Red Queen Effect. The Red Queen Effect. Zet hem op. Hoe moeilijk is de muziekindustrie in Nederland? Vele malen moeilijker dan dat wij konden vermoeden op het moment van dit. En dat maakt in retrospect dit ook extra speciaal. In één keer zit je in een bubbel en dan kan je nog niet inschatten van is dit nou hoe het altijd is.
Als je eenmaal 2 keer een hit op radio hebt gehad, dan word je erkend als band die op radio gedraaid wordt. En als je dan iets nieuws uitbrengt, dan wordt daar naar geluisterd. En dan zit je in een bepaalde league en daar zitten wij niet, want wij worden niet gedraaid. Dus voor ons is het telkens vechten om voor de eerste keer echt op een playlist te komen. We hebben genoeg tracks, als je bij ons live ziet het publiek. Er zijn meezingers waar mensen los op gaan. Er zijn genoeg elementen om ons gewoon een keer op de radio te draaien zoals we nu zijn. Zoals wij erover denken. Daar denkt de radio anders over. Never on. Welkom bij The Voice of Holland. Het is nieuw hè, Bands bij The Voice. Zit de bank een beetje vol. Ik vond het te gek klinken eigenlijk. Ik moet je eerlijk zeggen, ik was een beetje huiverig voor het hele band gebeuren. Want eerst dacht ik, oh nee, ik wil geen bands. Veel te veel, jeetje, hoe ga ik dat allemaal doen? Maar goed, ik zou het in ieder geval willen proberen. Gefeliciteerd in ieder geval. We hebben haar dus eigenlijk moeten overtuigen. En we hebben haar op een gegeven moment dusdanig overtuigd dat ze ons heeft gevraagd om support te doen. Ik wilde ook nog vragen eigenlijk of jullie het leuk zouden vinden om 30 april en 3 mei bij mij in de Ziggo Dome te komen. En dan zou je zeggen, nou word je platgebeld door de media. Maar je kan toch haast niet meer genegeerd worden? Dat zouden wij zelf ook denken, maar de praktijk blijkt anders te zijn. Jullie spelen geweldig, jullie zijn muzikaal, jullie zijn humble. Jullie hebben hits nodig, jullie moeten op Pinkpop staan. Jullie zijn goed. Jullie zijn goed. Lekker! Ik heb zelf zoiets van radio, we hebben het zo vaak geprobeerd. En een momentum creëren wat nog dwingender is dan wat we al hebben gehad. Ik kan het me niet voorstellen, want we hebben een jaar lang elke maand op Radio Veronica gespeeld. En meegedaan aan The Voice of Holland en de finale gehaald. Wat moet je dan doen om op de radio te komen? Ja, ik kan niks bedenken. Wat onze strategie nu gaat zijn, is gewoon alles uitverkopen. Er is geen betere reclame dan het bordje uitverkocht. En op die manier kun je ook heel concreet naar de industrie laten weten van wij zijn er. Hoort er allemaal bij. Spelen doe ik gratis. Hier willen we voor betaald worden, zeg maar. Dat is een beetje waar we de facturen voor sturen. Ja, we zijn op weg naar Paaspop op het moment. Paaspop is ook het eerste grote festival wat we ooit hebben gespeeld. Toen stonden we nog als winnaar van een bandcompetitie in de frikadellenschuur. Ja, precies. Dankjewel, Paaspop! Super vet dat we hier staan. Het is echt een droom die uitkomt voor ons. En het is altijd heel leuk omdat het het eerste festival van het jaar is. Dus dat is altijd een mooi. En nou, zeker als het zo'n weer is, ja, dan laat het festivalseizoen maar beginnen. Ja, jullie op een of andere manier trekken ze jullie aan, die spijkers. Ik weet het niet. Zat er ook weer iets in? Weer een spijker of schroef, ja. Maar wel weer een ding. Hallo, wij komen spelen. Dan mag ik hier rechts en dan meteen weer rechts bij mijn andere collega. En, super, dankjewel. Seks, drugs en rock'n'roll. Ja, het zijn andere tijden. Alles wordt nu gefilmd. Bijvoorbeeld, iedereen staat met een cameraatje en zo. Dus alles wat je doet staat sowieso on display. En Je kunt het je niet meer veroorloven eigenlijk om... Nee, dat denk ik ook niet. Want het is ook, als je zo'n Amy Winehouse zag, dat vind ik gewoon, dat is per definitie vind ik niet rock'n'roll. En ik zou het ook heel suf vinden als ik zelf niet de show goed zou kunnen doen. Dus mensen niet kan geven wat ze willen doordat je daar vanaf bent. Dames en
Daar moet op geproost worden, zeg. Dames en heren, cheers! Cause only the soul will survive. Only the soul will survive. Can't rely on the ones who Ja, was vet. Het is leuk. Leuk. Nieuwe tent natuurlijk. Hij is ook veel groter dan de Veel vorige groter. keer. Hoeveel kom je in? 16.000 of zo? Nee, ja, ik denk dat ze 6.000. 6.000, En ja, 8.000 ja. 8.000 max. Ja. En ja, was kei vet man. Nice, I think it's hard that you come here now. And I wonder, straight into the dark, the hand, and up. And I feel I'm making it to all the way. And I wonder, straight into the dark. Lonely Nights was wel het hoogtepunt. Ja, Nee, ja dat ging super goed mee. Iedereen ging mee. Dat is vet. Kop is eraf, hè, voor het festivalseizoen. Ja, op naar de volgende 30. Ja, precies. Ik heb niet eens geteld, maar we zijn er een hoop. Er staan volgens nu mij. 30 bevestigde en dan nog wat opties. Precies. Dus, nou, hopelijk 35 straks. aan het eind mensen, dan zijn we heel goed van het festivalseizoen. Merken jullie nou dat door de Voice dat je het publiek misschien makkelijker meekrijgt? Ik weet niet of het per se door de Voice komt dat je het publiek makkelijker meekrijgt, maar sowieso als het festival is natuurlijk dat je een veel nieuw publiek hebt ook. Hè? Dus dat je daardoor mensen kennen vaak ook nog niet, dus je moet een beetje kijken, vind ik het vet ja of nee. En daar haal je juist weer superveel zieltjes voor de clubs. Ja, precies. Ja, want dat zie je ook wel. Gewoon een hoop nieuwe mensen. En, maar het bleef hartstikke druk, man. Het druk, bleef zag veel mensen, vol en, veel mensen meezingen ook. Ja. Dat is ook vet. Dus dat is, ja, dat is heel leuk, ook of spannend op een leuke manier. Van al die mensen die nu komen kijken. Van, ja, als je ons van The Voice kent, dan hebben we natuurlijk bijna alleen maar covers gespeeld. Ja. Dus dat ze wel de stap maken van dat eigenlijk eigen werk. Ja, precies. Voor ons is het eigenlijk wel een beetje gewoon aan het worden. En als je dan naar zo'n concert gaat en die mensen die om je heen staan. En je denkt van jeetje, ja, dat is toch wel bijzonder. Die komen allemaal voor jullie. Ja, dat is wel heel speciaal. Dat gewoon mensen van overal vandaan komen om hun te zien, om Marijn te horen zingen. En denk van, goh, dat is mijn zoon. Ja, en, Ja. Die zoon kan nauwelijks meer over een festivalterrein lopen. Had u dat al gehoord? Nee. Dan moet ik constant de handtekening aantrekken. Ja. Ja, dat is ook wel grappig. Toen ze begonnen met hun eerste bandje en de berichtgeving in de krant, vond ik toen zo leuk eigenlijk dat ik dacht van, goh, daar ga ik uitknippen en inplakken. En ja, daar ben ik eigenlijk mee doorgegaan. De Ja, eerste toch? teksten. Ja. Eerste teksten die je gewoon met de hand hebt geschreven. Ja, Ja, het dat is is nog gewoon- steeds. ja. Ja, dit is natuurlijk wel heel speciaal, heel bijzonder. Dit verwacht je niet. Kijk, Marijn was natuurlijk altijd al aan het zingen en ja, daar was hij altijd wel mee bezig en met muziek. Maar ja, dat het zo ver zou komen, ja. Nou ja, je merkt ook mensen in de omgeving, hè. Iedereen die vindt het leuk, die leeft mee. Net als zo'n dorp als Balgooi, ja. Iedereen die is ermee bezig, dat is gewoon zo leuk. En die kennen Marijn natuurlijk ook allemaal van vroeger. En dat hij hier meedeed aan playback, soundmix shows, allemaal optredens. Ja, dan merk je ook wel hoe bijzonder het eigenlijk is. Ja. Nou, kijk wat er nog van over is. Inderdaad. Nee.
heb nog wel een sleutel, jongens. Dus, Oh ja? Kijk, de ingang. Ja, precies. Oh ja. Wow. Jezus. Oh, kijk, het staat echt alleen nog die gevel. Wat? Even kijken. Hier zijn eigenlijk al onze platen geschreven. En we hebben superveel gerepeteerd. En alleen maar, ja. We hebben ook weer op andere plekken gerepeteerd. Maar Marijn die heeft... Jij, hoe lang heb je? 13 jaar? Heb je 13 jaar gewoond of zo, toch? 11, 12 jaar. 11, 12 jaar gewoond. Ja, en ik heb er nog 2 jaar gewoond. En Roman, jij, hoe lang uiteindelijk? 1,5 of zo. Ja. Vlak bij de Goffert, hè? Vlak bij de Goffert. Ja. Ja, de Goffert is... Hierachter. Achter die huizen hier. Ja. Het is grappig als de wind de goede kant op stond, dan kon je gewoon de concerten goed meekrijgen als je de ramen openzetten. Kunnen we wel eens bij de voordeur kijken? Zo. Ja, sleutel. Kijken of de sleutel het nog doet. Nou, hij is ook goed geforceerd in ieder geval. Hier ligt de deurklink in ieder geval. Hoppakee! Hoppa! Zo. Hoppakee. Nou, naar boven mogen we niet meer, zie ik. Ja, kijk! Zo, nou. Repetitieruimte. Hier De hebben we- repetitieruimte heeft nog wel iets meer licht. Hier hebben we heel vaak onze spullen doorheen gesjouwd door deze deur. Zo, ja. Hier heb jij ook nog gewoond. Ja, Marijn. allereerste plekje. Hoi. Hey, Marijn. Margot. Aangenaam. Jullie zijn onze oude repetitieruimte lekker aan het slopen. Ja, leuk hè? Ja. Ik heb echt mooi werk hoor. Ja, te gek. Zeker. Ja, je kon echt herrie maken. Niemand had last van ons. Nee. Nee. Dus, daar hebben we ook goed gebruik van gemaakt. Ja. Nou, dat is echt lachen, joh. Kijk weg. Nou, dan gaan we eens wat slopen, toch? Ja. Normaal slopen we het podium. Ja. En nou breek je de hele tent af. Ja, nu breken we letterlijk, letterlijk de tent. Hoppa. Nou, dit is best wel leuk werk hoor. Ik volg verschillende bandjes in het buitenland ook. En daar ben ik aangesloten bij een fanclub. En ik merkte dat Neverone dat nog niet had. Het is gewoon heel leuk om zo'n fanclub te hebben. Want dan kan je met elkaar in contact komen. Als je een keer alleen gaat, dan heb je gelijk een groep om bij je aan te sluiten. En toen heb ik Marijn benaderd of dat daar interesse voor was. En zo is dat balletje gaan rollen. Ja, we hebben iedereen keihard nodig. En we zijn super dankbaar dat mensen zo betrokken zijn. En we hebben gewoon de beste fans, sowieso. Naast dat hun muziek fantastisch is, zijn het ook nog eens ontzettend gezellige mannen om na afloop van een optreden een praatje mee te maken. Ik heb een hele nare periode meegemaakt in mijn leven, 2 jaar terug. En dat was heel intensief qua behandelingen. En vorig jaar november hebben wij, mijn man en ik, een feest gegeven om het leven eigenlijk te vieren. En het bleek dus dat hij Neverone had uitgenodigd om exclusief voor mijn feest te komen spelen. En dat was echt, dat was gewoon een droom die uitkwam. Ja, dat was echt geweldig. Ze zijn zo betrokken en ze zitten echt in mijn hart. Ze zitten echt in mijn hart, ja. In 2009 kwam ik hier en er was een open mic. En toen heb ik een keer Longtail Sally gezongen. En toen kwam Maarten meteen van, ja, heb je zin om hier een bandje, weet je wel, te beginnen en te spelen. En ik was toen student hier, dus ik had zoiets, ja, dat is wel leuk. En dat was ook een super groot succes, want dat was echt, die avonden waren echt super druk en keileuk. En dan was je ook uren aan het spelen, dus ik heb er ook echt heel veel van geleerd. Ja, toen dat ging, toen we op een gegeven moment met de band ook bij elkaar waren, was het ook zo van, ja, kunnen we niet een keer hier met de band komen spelen? En dat is toen gebeurd en toen werd het eigenlijk een beetje, nou, de mensen vonden dat ook heel gaaf. En toen werd het een beetje de thuisbasis. Toen hebben we uiteindelijk vanuit hier ook die bussen geregeld als we dan ergens gingen spelen, dat er dan een bus vol was.
met fans die meegingen. Dan mochten we wel ergens spelen, anders waren we niet welkom. Dan namen niet genoeg mensen mee. En Dollars was de eerste plek waar mensen een nummer van ons meezongen. Dat was voor ons echt zo'n moment van wow, mensen kennen gewoon de teksten. We hebben de moeite gedaan om het nummer vaak genoeg te luisteren. Dat is ook echt super vet. Dat is ook allemaal hier gebeurd, hè? Ik denk wel dat Neverone fans een beetje zo, als ze in Nijmegen zijn, langslopen van oh, hier is het ooit begonnen. Dus tenminste dat gevoel had ik in het begin wel, ja. Ik heb bij die... er zitten soms van die dingen bij die je allemaal verloot, hè? Ja. Heb ik ook achterop wat geschreven wat het dan is, bijvoorbeeld. Er zitten een soort eerste teksten bij. Hier hebben we wel echt een flink repertoire aan covers ook gespeeld. Die echt in ons, door wekelijks hier te spelen, echt in ons systeem zaten. Dus dat hebben we wel, daar hebben we wel een deel van ons... Daar hebben we de Voice flink van genoten van het ja, zeker. Ja. We zijn er van vertrekt. Het is misschien niet een voor de hand liggende stap om voor The Voice te kiezen als rockband. Ik denk dat het voor Neverone gewoon een goede stap is geweest om toch een wat breder publiek aan te kunnen spreken. Ik denk dat ik net als heel veel mensen zoiets had van en verloochen je jezelf dan niet een beetje als band? Jullie hebben toch een hele andere stijl, maar van wat ik van hun ken van eerder denk ik wel van die publiciteit, dat hebben ze gewoon heel erg nodig en ze kunnen dat ook hartstikke leuk met media. Ze zijn leuk voor de camera. The Voice 2019 is gewonnen door Ik vind wat ze nu hebben bereikt al sowieso heel goed. Als winnaar van The Voice denk ik dat je ook een beetje aan banden wordt gelegd. Dat er bepaalde verwachtingen en verplichtingen zijn. En daar zijn ze nu mooi onderuit gekomen. Maar ze hebben wel dat stukje naamsbekendheid mee weten te pikken. Wat fantastisch is. Nou ja, hier staan we straks dan, hè? Ja. Toen ik na mijn studie in Amsterdam weer in Nijmegen kwam wonen, toen begon ik hier dus ook te voetballen met de jongens van de Staten, Black Border Riot. En jullie klommen toch ook wel eens over de hekken dan? Bij concert. Bij concert, hè? Ja, dat was een beetje daar bij die heuveltjes. Was jij daar nou ook bij? Daar was jij ook bij, toch? Ja, dat hebben we een paar keer gedaan. Nou, toen hebben we gewoon met 10 man of zo tegelijk dachten we van nou, dan doen we een guerrilla-actie. Dan meteen met z'n allen over de hek heen. En er is er vast wel iemand die het haalt. Nou, en toen waren we er over en met z'n allen het publiek inrennen. En dachten van yes, we hebben het gehaald. Maar toen kwamen er ook weer 10 security guys. Ja, kom maar mee. En toen werden we gewoon weer naar buiten gebracht. En toen konden we buiten volgens mij hebben we wel een paar het gehaald. Ja. Dat was bij de Red Hot Chili Peppers was dat. Grappig. Grappig. Ja. Maar ja, dat... En nou mag je gewoon door de artiesteningang naar binnen. Ja, precies. Ja, dat is al helemaal te gek, ja. Met Fields of Rock of zo, toen was ik er ook bij. We hebben van tevoren ergens een gat gegraven en een kratje bier erin gegraven en terug alles erop. En dus toen kwamen we binnen en zijn we zitten en op een gegeven moment graven eruit. Dus er zijn allemaal mensen op een gegeven moment die dan langslopen en zeggen, wat zijn jullie aan het doen? En op een gegeven moment komt een kratje bier eruit en dan denk je, oh! Ja. En het is lekker koud, we hebben onder de grond gezeten. Nou, we zijn er, hè? Zoiets. Even kijken hoe het voelt. Ja, nee, ja, goed. Ja, die kant op. Die kant op, hoor, man. Wat is daar aan de hand? Alles goed? Ja. Ja? We zagen jullie op tv. Echt? Bij de Voice. Wauw, kijk. En jij hebt goed gekeken dus? Ja. Wat leuk. Ja, dat is superleuk om te doen. Nee. Oh ja? Oh, dan moeten we zo even Mag ik foto's van maken. handtekening? Natuurlijk. Ik ook. Kijk, alsjeblieft. Dankjewel. Natuurlijk. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Ja, natuurlijk. Indrukwekkend, hè? Ja, dat is het. Het is behoorlijk groot. Ik ben hier alleen als bezoeker geweest, maar nog nooit als om zelf op het podium te mogen staan. Dus dat is wel echt bucketlist material dit.
Je wil niet te lang spelen, dat is Nee, suf. nee. Dus je wil geen pauzes tussendoor laten vallen. Je wil dat de energie in die show blijft zitten. Ja, dat, maar vooral ik wil niet over de tijd heen, want dat gaat echt niet gewaardeerd worden. Nee, dat is goed in het eten gooien bij Anouk. Alles staat erin. Dat is lekker. En earthwater, water. Anouk is net klaar met soundchecken en we zijn nog even de laatste puntjes op de i aan het zetten. En dan kunnen wij het podium betreden. Nou ja, dit is, kijk Muis, dit is mijn uitzicht straks. Superleuk, super mooi om dit een keer mee te maken. Dus te gek en dan ook met je eigen muziek. Dat is helemaal super. Ik heb er wel zin in. Tof ook die grote lichten. Iets van spanning? Iets van spanning? Nog niet. Er komt wellicht straks gezonde spanning, hè, hoop ik alleen. Dat is meestal in ieder geval het geval. En meer hopen en zorgen dat je stem het goed houdt. Dat is het belangrijkste. Het is een goede zaal om lekker te spelen, ja, absoluut. Het zal een mooie galm hangen, denk ik. Maar als het straks vol is, hopelijk niet meer. En hoe is het dan met de zenuwen voor zo'n grote zaal? Niks aan de hand. Nee, ik ben niet zo snel zenuwachtig voor of het groot of klein is of zo. Wel een soort van... Je laat jezelf wel op voor zo'n show. Je voelt wel dan de... Ja, spanning, ik weet niet of dat het juiste woord is, maar gewoon, je probeert zo scherp mogelijk te zijn. En dat heeft nauwe raakvlakken misschien met zenuwen of zo, dat ergens, maar dat is meer die piek of het kruispunt tussen zenuwen en gewoon scherp zijn of zo. Lul verhaal, ik ben gewoon niet zo snel zenuwachtig. Misschien als dat vol staat dat het anders is, maar... Als mensen het tv-programma hebben gevolgd, dan is er misschien een gunfactor of dat ze ons kennen en dat ze denken, nou, die willen we wel eens zien. En dat is niet heel vaak met een support. Dan denkt men van, oh ja, het is gewoon een support, we gaan voor de hoofdact. En misschien is er een groep mensen die ook wel geïnteresseerd is in ons. Dus een streepje voor, nou ja, een streepje, denk ik inderdaad. Maar ik denk en ja, hoop in zekere zin ook wel dat we nog een hoop te bewijzen hebben. Dat we gewoon top moeten zijn om iedereen hier te overtuigen. Genever, hè? Laat je niet misleiden door het label. Zo. Na Perfect Design hebben we de gitaarwissel. Dus zo snel mogelijk, dan vertel ik even van, nou ja, te gek dat we hier staan. Anouk bedankt, weet je wel, wow, dit was... Het was net al mooi bij de soundcheck toen er niemand was. Maar het is nu nog veel mooier met jullie allemaal erin. Hey, wij zijn super dankbaar naar Anouk dat zij ons deze kans geeft en ons meeneemt. Anouk, dankjewel man. Te gek. Dit is Surrender. Your fire, I'm running. Surrender to it, I'm coming. Burn me up and give me fuel. It feels like new. Ging keigoed. Het was echt zo leuk. Toen we op het podium stonden al meteen, het geluid was heel fijn en het voelde heel, ja, het voelde eigenlijk heel goed. Dan zeg ik zoiets van, nou, kunnen we wel aan wennen. Dat werkt wel. Die hebben we al gehad. Je begon 2 keer hetzelfde nummer, hè? Ja. Ja, nou ja, als je dat doet, dan moet je het maar voor 16.000 man doen. Hè? Jezelf verschut zetten. Ja, ik
we hadden het echt zo strak gerepeteerd. En ik ook nog zelf, weet je wel. Zelf, dan zeg ik, we moeten de setlist doorspreken en alles. En ze deden de setlist doorgesproken. En toen kwam Wonder. En ik kreeg ook de toonsoort dan om te beginnen. En ik zet hem in. En ik denk echt, huh? Ik zing echt de hele foute toonsoort. Ik heb hem niet goed gehoord. En wat bleek, ik zong nog een keer Surrender. Het nummer wat we hadden gedaan. Want Roman die zei, oh, gaan we hem nog een keer doen? En ik denk, ik zing het hele verkeerd. Dat was echt zo, hoe dan? Hoe dan? Nou ja, maar het pakte uiteindelijk wel heel leuk uit op het publiek. Moest natuurlijk ook lachen en klappen uiteindelijk. En toen zetten we het goed in. Dus dan is het uiteindelijk alleen maar misschien juist superleuk. And I feel I'm beginning to wonder, and I wander straight into the dark. I live the good life. I found my way, day by day. Dit is wel een hoogtepunt, ja. Ja, en met name omdat het dus ook echt zo leuk is. Dus dan kun je er ook van genieten. Weet je, als het te veel spanning is of dat soort dingen, zeg maar, dan gaat het misschien een beetje te veel aan je voorbij. Dat je achteraf staat, misschien van, oh, dat ging wel goed, maar dan kun je het niet beseffen. Maar ik had nu tijdens de show al een paar momenten met de jongens, weet je wel. Ik omdraaide naar Robin en zei, oh, dit is vet. En dus omdat het dus zo leuk was, dan kun je ook echt wel meer genieten. Ja, wat vooral zo leuk was, ze stonden echt open. Dus het was echt heel leuk. En op het einde was het één groot feest. Lonely Nights, daar schreeuwden ze allemaal mee. The lonely night. And lonely night. Dus dat was echt in 35 minuten eigenlijk, maar echt gewoon maar een goede vuist. Van hier zijn we. En ja, als je dit leuk vindt, dan kom vooral naar Paradiso. En jullie waren super. Dankjewel, dankjewel. Nou, kom naar Paradiso, zou ik zeggen. 22 oktober. Zijn er zoveel van? Dat ze naar de zoon in het Ziggo Dome zijn. Mooi toch? Ja, ik kan er niet weten beter zijn. Dat is mijn moeder. Oh. Nou, dat heeft ze goed gedaan. Ja toch? Ja, dat is goed gelukt. Dat is goed gelukt. Hey, we bellen wel even, ja? Rij voorzichtig. Ja, jullie ook. Ja, komt goed. Vrijdagsfestival dit jaar. Jawel, 2. Den Bosch en Wageningen. Ja, het is zeker werk, maar dat zit niet in het spelen. Het spelen heb ik altijd zin in. En soms is het, ja, ver, maar sowieso, ik hou niet van zeuren. Ik was het zo mooi om dit te doen, dus. Ik stond met mijn vrienden en mijn vriendin in de vooraan en die zeiden dat is eigenlijk on-Nederlands goed. Ik speelde in een ander bandje voor The Voice. En degene die dat bandje had opgericht, die had al LP's van Neverone. Dus die zeiden, waarom doen die gasten mee? When memories come to mind and inspiration rains a tide up in the lonely nights. The lonely nights. I said the lonely nights. Ik hoop nog steeds dat er een keer een hit komt en dat op de radio, net zoals zo'n Lonely Nights, je ziet het, iedereen doet het mee. En dus het is eigenlijk gewoon een hit. A lonely night. Maar ja, dat de mensen het dan niet willen draaien, ja, dan moet het maar komen brengen naar de mensen toe. Als je dan weer een single uitbrengt, dan heb je alle hoop dat ze het gaan draaien en dan gebeurt het weer niet. En dan heb je natuurlijk wel even van, shit, weer niet.
Maar het gaat nooit zo ver als dat je gaat stoppen. Dat zullen we niet snel doen. En nu al helemaal niet, want het gaat nou zo goed. Ik hoop dat ze een internationaal gaan doorbreken. Natuurlijk, de vorm van The Voice is een wedstrijd en dan moet iemand winnen. Maar onderling heb ik het in ieder geval nooit zo ervaren. Natuurlijk is het leuk om te winnen, maar uiteindelijk bij ons was het heel belangrijk uiteindelijk dat we een eigen nummer speelden. Nou, dat gebeurde in die finale en ja, toen hoorden we al dat we bij Bon Jovi gingen spelen en de tour uitverkocht was. Dus ja, toen hadden we al gewonnen, zeg maar. Dus ja, het maakt echt niet uit. Op naar de Goffert. Zeker. Je loopt hier al op en dan is het al 10 keer groter dan waar we dat tot nu toe hebben gespeeld, zeg maar. Ja, dat is te gek. Dit is echt thuis, ja, thuiswedstrijd. Ik zeg altijd van ja, veel mensen zijn veel mensen, dus dat maakt 1000 man of 10.000 man niet uit. Maar ik denk dat 50.000 man toch wel iets anders is. Dus ja, dat is wel heel, toch wel spannend, ja. Als opener, weet je wel, dan is het toch altijd wel spannend van oké, hoeveel mensen zijn er al? Hoe zit het met de files? Mensen moeten nog eten, we spelen precies tijdens etenstijd. Dat vind ik misschien nog wel spannender. Hoeveel mensen zullen er staan? Ja, dat is wel mooi om te zien hoor. Vet. Dus, ja, dit is natuurlijk de soundcheck van Bon Jovi, dus wij moeten nog heel even wachten voordat we erop mogen. Maar er is genoeg te zien. Super veel mooie gitaren allemaal van de gitaristen, allemaal oude vintage gear en zo. Dus Kees en ik kijken onze ogen uit. Vet. Ja, super vet. Zeker. Het is gewoon weer nog een paar stappen groter dan we ooit hebben gezien überhaupt. Achter hoe alles werkt en hoe groot het is. En, nou, vet. Maar door alles wat hier staat van Bon Jovi is eigenlijk ons speelterrein heel klein. Dus dat is heel grappig hoe dat zo'n productie hier omheen zit. Eigenlijk als je hier om je heen kijkt, alle crew die staan gewoon zelf op het podium. Alleen is het allemaal mooi weggewerkt door clubpodia en zo. Maar er worden door zoveel mensen wordt hier meegewerkt. Dus ja, wij staan nou ook uit het zicht, maar we staan eigenlijk midden op het podium. Dus dat is wel heel grappig. It's no DI but is it? Zo, hahaha. Hey, ja, ik hoor hem zo wel. Mooi. So you don't need these anymore? No. Het is wel een andere koekje, een heftige productie. Super mooi, mooi om mee te maken. We spelen nog best wel vroeg, dus ik weet ook op etenstijd, dus ik ben benieuwd hoeveel mensen er zijn. Maar ik weet niet, ik vind dat de muziek werkt, dat merk je ook bij de Ziggo Dome weer, want het werkt wel op een groot podium met veel publiek, dan is eigenlijk de muziek ook wel gemaakt. Klaar? Marijn, Kees, Bram, klaar? Robin? Jongens, heel veel liefde ook vooral voor de band die nu klaar staat. Local guys, hè?
Gewoon local heroes komen hier uit Nijmegen. Keken stiekem hier af en toe zo door de gaten van de hekken. Af en toe klommen ze erover om hun grote helden te zien. En nu staan ze hier op dit podium. Oké jongens, laat je het dan horen. Voor niemand minder dan Neverone! Well, pray for the queen. She's a crazy and a sight to be seen. When she's been here before, broken hearts bleeding red on the floor. Ik vond het super gaaf dat er al zoveel mensen waren. Ik dacht toch, ja, 5:30. Ja, meestal zijn mensen dan aan het eten en zo. Dus. Maar het was hartstikke druk en het was super leuk. En het was grappig, het regende op een gegeven moment nog. Dus dan had ik ook zo, ja, als jullie in de regen staan, dan ga ik gewoon ook. Dus dan ga ik even naar voren en het was super leuk. Het was echt heel mooi om mee te mogen maken. Have you heard the tale about the dog that ran away? Not quite as sweet as, not quite as sweet as some might say. Die is van je bucketlist. Ja, absoluut. Absoluut. En next? Ja, nog meer festivals. En dan een clubtour. Dat wordt ook alweer iets. Dat wordt ook allemaal weer groter. Dus het is allemaal stappen. Het gaat steeds. Het is hartstikke leuk. Het is heel lang onze achtertuin geweest. Het is te gek om hier te mogen staan. Dames en heren, En hier in de Goffert ook nog wel een keer, hè? Ja, dan moet ik naartoe werken, hè? Nou, een keer zelf. Mijn allereerste concert ooit, in 1995, was Bon Jovi in het Goffertpark. En nou 24 jaar later mag ik met Bon Jovi en met deze kerels hier spelen. Dus voor mij is het echt een cirkel rond. Het is echt zo vet. Woman, you need cooling. Woman, I ain't fooling. And I'm gonna send you back to school. Way, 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 way down inside. Woman, you need it. I'm gonna give you every inch of my love. Yeah. I'm gonna give you my love. Ik hoop dat ik direct even kijken, proberen of ik niet nog een handtekening op mijn kaartje, want die heb ik nog bewaard, het oude kaartje. Of ik een handtekening op het kaartje kan krijgen. Dat zou wel mooi zijn. We zagen hem toen hij het podium opging. Dat was wel leuk. Weet je wel, kwamen ze met z'n allen, gingen ze op. Alleen bij het afgaan, ja, dat gaat allemaal zo snel, joh. De auto's staan al klaar en we moeten weer door. Oh.